Goedemiddag. Nou, hier ben ik dan met een soort van special video, weet ik het allemaal nog mee. Want ik ben namelijk uitgenodigd door mijn zus om hier in Movie Park Germany te staan. En mijn zus die kon het weer niet laten om mij gelijk te pranken bij aankomst. Mijn zus die vertelde namelijk heel erg leuk op het moment, ik draai heel even de camera. Mijn zus die vond het heel erg leuk, hier heb je mijn zus. En mijn zus, die dus jarig is geweest gisteren, zoals jullie dat weten, die had mij dus ergens mee geprankt. Zus, vertel dat eens. Zus, zeg niks. Wil jij dan vertellen, wij zijn echt keihard hard geprankt. Ze was niet lief voor mij. Ik wil niet op. Even voor de kijkers, dit is Arjan. Mijn swag. Mijn swag. We zijn hier namelijk voor de Halloweenavond en hallo. Mijn zusje vond het nogal leuk om te vertellen dat het dus zeg maar geen Halloween vanavond zou zijn totdat we hier komen en dan ik zo haha grapje 1 april, het is wel Halloween. Hallo Ween. Dit is mijn zuster auto op de terugweg. Ja. In een huisje van 6 planken. En ik ga jullie gewoon het een en ander laten zien van de gezellige dingen die we er allemaal gaan doen. En Movie Park! Dus dat wordt helemaal gezellig. Heb jij er ook een beetje zin in? Jullie kennen hem. Ja, natuurlijk. Wel. Hi. Extreme. Hi. Hi. Ik moet standen wel spoedsen. Hallo, maar, mensen van Zelda Player 20. Hé, hey, we gaan geen Towler intro's jatten. Ik ben goed in. Nog steeds subscriben op de Towler, jongens. Heel erg belangrijk. Maar goed, we hebben dus zeg maar mijn zus mascotte die hangt daar ook aan de muur. Dus ik loop hier vandaag gewoon de klooi met de camera. En dan, jullie weten het nou, ik heb dus ook een zus. Die is in één keer heel erg camera schuw, ik weet ook niet waarom. Jezus. Ja, dit is Jezus. Oh, Woed! Hij filmt. Oh, hij filmt. Nee. Leuk hè? Voel de zussenliefde. Dus we staan hier bij. Oh! That's the longest thing alive. Oké. Hij bleef niet zitten. Nou, we staan hier heel fabulous te wezen. We staan hier bij de attractie The Lost Temple. Nee, The Lost Ark. Nee, The Lost World. Nee, The Lost Boom. The Lost Tree. The Lost Weken. We zijn in ieder geval lost. The Lost Temple. The Lost. Ja, ik loop op. Wij lopen ondertussen heel eventjes door, dus de camera gaat aan de achterkant toe. Ik heb geen flauw idee wat we hier kunnen gaan verwachten. Dat mag ik waarschijnlijk niet filmen, want er stond cameraverbod. Dus ik laat het eigenlijk al weten in de aftermath. We gaan hier met z'n vieren gezellig in. Ik sta heel erg dicht op de camera. Maar dat maakt niet zo veel uit. Dus we gaan. Ja, het is hier nou een beetje donker. Ik kan een beetje even de omgeving eventjes filmen. Zo, dus even. Ja, even zo. Nou, en als je dan de omgeving zo ziet, ze zitten er hier binnenuit. Ik heb echt een flauw idee. Dit is 1,30 meter. Dus ik weet niet, is het een bootrijd? Is het een attractie? Is het een rollercoaster? Is het een Ramaphosa? We weten niet. Is het Mario Kart 8? Is het Super Smash? We weten niet. We zullen het zo zien. Ja, bij die deuropening daar. Die smiling son of a bitch. Bye, have a great time! Oké, nou ik ga heel eventjes Emma aan het Sander geven. Nou, we zijn dus nou net door, hoe heet deze attractie nou? De Lost Temple. Ja, Lost Temple. Hello, we horen de T-Rex op de achtergrond. De attractie, het is zeg maar een soort van een simulatieroom, alleen dan advanced. In plaats van dat je dus zeg maar overal televisieschermen om je heen hebt, hebben ze dus allemaal televisiedoeken om je heen. Dus zit je echt in een hele grote ruimte en het begint rij te wagen ook echt. Dus zeker een leuke attractie. Mocht je een keer in Movie Park Germany zijn, is het zeker een attractie die je een keertje week wil bezoeken. Dus ik ga hier weg, want Rexy die breekt dadelijk vrij hoor. Doei! Vroeger, dames en heren, toen Bugs Bunny de scepter nog waaide en Daffy Duck al plevierend door het park heen stuntelde, was het dan altijd Dolle Vleut. Ja, dat ken ik. Het was Warner Brothers vroeger. Warner Brothers, zeg ik. Warner Brothers vroeger, in plaats van het Duitse concept waar geen eer meer aan te behalen is. We gaan er vandoor. Ja, we gaan er maar achteraan. Bijna goed. Bijna. Niet helemaal, maar bijna. Bijna. Ja. Ook bijna. Ook bijna.
Niet helemaal, maar bijna. Nou, we gaan nou richting de stuntshow. Dus de stuntshow die ga ik wel filmen, alleen die mag ik helaas niet plaatsen in deze video. Dus ik laat wel heel eventjes zien hoe dat de wachtrij en alles eruit ziet. Dat kan geen kwaad. We wachten heel eventjes op mijn broertje. Dus even wachten. Omhoog in het licht. Of zoiets weet ik veel. Ah, hij is er al, hij is er al. Oké, nou dan zien we dus hier. Dit is die stuntshow. En hier worden dus zeg maar een paar stunts. Het is wel handig als ik ook zie wat ik film. Hier worden dus verschillende stunts gehouden. En helaas, ik kan het beeldmateriaal niet laten zien. Maar ik laat jullie wel weten hoe dat het was. Dus ja, wat gezellig. Nou, ik heb die show gezien. Ik vond de voorgaande shows beter. Maar ja, dat is elk jaar maar eigenlijk mijn antwoord. Dus maar dit jaar. Tot zo. Reasons. En hier zitten we dan allemaal aan de koffie. Koffie. Als je dat niet zo hoort. Koffie. Als je dat niet zo hoort. Koffie. Als je dat niet zo hoort. Onze plek zit natuurlijk weer dicht zoals altijd. Ik zit ook aan de koffie, dit is mijn koffie. Je hebt dus een liedje, dan moet ik altijd aan de ijsjes. Koffie. Jullie weten dat ook voor koffie, ja. Maar goed, we hebben dus nou twee attracties gehad. We hebben de stuntshow gezien. Uw mening. Die BMW's waren best leuk. Twee drifts was goed. Ik zie dat Sandertje ook een broodje heeft meegenomen. Eén broodje. Ik zie dat Sandertje één broodje heeft meegenomen. Dus, maar die van die tempel die was die vonden we. Dat is wel leuk. Vonden we leuk. All the fucking tears. All the fucking tears. Nostalgia critic references, zoals altijd. I'm a little bit T-Rex. De T-Rex was hartstikke leuk. Ja, ik vond hem een beetje zelf persoonlijk kort, maar ik vond de effecten geweldig. Dus. Ik denk als je moet aan alle kanten zitten, een keer voor, een keer aan de zijkant, een keer aan de andere kant. Nou ja, als je daar ook een keer twee uur voor wil wachten op een storing. Maar ja, aan de andere kant hebben we Leo dan weer. Ik bedoel dat als je naast de wagen kijkt, dat je of gewoon de grond ziet, of dat je nou ook nog gewoon een projectie ziet. Nee, dat zie ik gewoon. Oh, dan zie je gewoon de grond. Dat is dus. Ja. Dat was de enige nadeel. Als die auto net iets te veel die kant op gaat, dan zag je een zwarte kern. Dan zag je die dino halverwege opbouwen. What the fuck? Ja, dat hij echt even iets wat langer, tot het doek wat langer ging. Als dat zeg maar zo ging, dan zag je die grond, dan zag je de dino behouden. What the fuck? Pluspunt van toevoeging aan de attractie is die animatronic op het eind. Dat is eigenlijk het leukste van de hele attractie, maar oké. Nou, ik moet wel zeggen dat het wel een beetje de sfeer wegneemt. Want ze bouwen heel erg mooi op. Om jou te laten denken dat je 700 meter onder de grond zit. Je komt op dezelfde tunnel uit en dan op het einde, tadaa, daglicht. Je hoeft er niet eens ergens naar boven toe. Je komt gelijk, eppakee, deurtje naar buiten. En dan in één keer, poef, T-Rex. Om het maar goed te maken. Ja, ik vraag me echt of hoe ze dat doen. Want ga je met die lift dan naar de zijkant of zo? Want je gaat niet omhoog, je gaat niet naar beneden. Die lift die draait gewoon. Maar die draait gewoon een rondje. Ja, Nee. Ga naar de zijkant. Je zit op een rails en die gaat naar de zijkant. Die gaat naar de ruimte ernaast, volgens mij. Hè? Die gaat niet naar beneden of naar boven en gaat gewoon naar de zijkant en dan stap je eruit. Maar dat vond ik wel leuk, want het was echt net alsof je wel naar beneden ging. Het voelt alsof je naar beneden. Ja, daarom bedoel ik ook. Ze hadden echt non-stop gewoon echt het effect van dat je dus inderdaad naar beneden ging. De vloer die werkte daar echt in mee. Na een tijdje kreeg je een hele grote schok dat je eventjes stil zou zitten. Maar inderdaad, ze bouwen er zoveel op, maar het einde dat is inderdaad nogal. Een motherfucking T-Rex! Juist, dus zij schrokken van. Dat zul je me zo en dan denk ik. Maar de tering, jongen. Je loopt daar gewoon dat tent in. En je ziet helemaal niks. Nou, uiteindelijk zie je wel iets en dan zie je die pop staan. En dan denk je, oh, dat is leuk. En dan loop je die pop. Fuck, doe normaal. Doe ik ook niet bij jou. Nou, ik ga nou lekker genieten van mijn koffie. Dus na de koffie zijn we zo terug. En dan krijgen we weer zo'n awkward scènes gebeuren van mij. Mijn favoriete plek zeg maar to be in Movie Park vroeger, en eerder was het eigenlijk Warner Brothers, dat was dus het museum. Het museum, dat was het oude filmmuseum waar vroeger dus zeg maar allerlei spectaculaire dingen te zien waren, hoe, net zoals blue screen effecten, hoe dat allemaal werkt. Alleen helaas is dit de afgelopen jaren, ik geloof nou dat vorig jaar het ook al gesloten was, maar het is gesloten. En volgens mij verwijdert het ook zich helemaal. Nee, het is alleen nog maar voor attracties.
Dat is alleen om... evenementen. Oh, alleen om maar voor evenementen. Daar ben je ook niet vrolijk van, toch? Dus, heel erg sad. Maar ja, we hebben dus zeg maar... We hebben hele leuke waterscooters. Hele mooie hand voor mij. Ja, dit is mijn eerste keer dat ik zo'n V-log probeer, hè. Ah, V-log! Oh, ze zijn iets aan het planten, maar... Is het contract met Hollywood afgesloten? Dus... Hebben jullie toch nog een soort of Halloween special? Jee! 6 uur wordt het spannender hoor. Nou ja, spannender. Nou goed, wij gaan naar daar naartoe. En ik hoop om eventjes het goed even te laten zien, dat daar. En nou hoop ik dat ik dat kan filmen als ik erin zit, dus we gaan het gewoon proberen. Dan zien jullie daar. En het boeit niet. Dat zijn de Beatles. Ben je mooi vanaf de zijde? Zo ging het. Nou ziet dit er niet gaaf uit. Dadelijk mogen wij het doen. Wat leuk. Ik ga gewoon proberen vanuit zo'n ding zelf te filmen. Leuk. Let's have some good old fun. Yay. En toen was de batterij leeg. Oké, ik had gehoopt dat ik het inderdaad mocht filmen, maar helaas mag ik het dus niet filmen. Ik bedoel, dat je achtbanen niet mag filmen, kan ik begrijpen. Dat je dingen met special effects niet mag filmen. Kan ik begrijpen, maar een freaking waterscooter niet mogen filmen. Lame. Waar? Ik mocht dat niet filmen. Serieus? Nou, ik bedoel... Ik had je camera en dan gaan we allemaal dood. Oh, kan nee. Toch niet, man? Nee, in de rij zelf. Help. Nee, ik bedoel serieus. Dit, ik zat gewoon echt met één hand vrij en ik zat echt zo, oh wat fun. Het was misschien leuk als ik het kon filmen, maar ik mocht het helaas niet filmen. Typisch weer Movie Park Germany. Thanks. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. Yes. Soms. Niet doesn't like my songs. Ja, dat is niet like my song. I'm hurt. Nou, net na die sensatie van net. Mijn broertje die wil heel eventjes in een achtbaan, om precies te zijn, dan deze. Spannend! Ik heb geen flauw idee wat ik film, dus ik film het gewoon. Zien jullie die hebben jullie de details gezien? Nou, dat is heel erg mooi. Dus we gaan hierna heel eventjes rustig zitten, even een beetje bijkomen, dan gaan we naar de griezelhuizen. Maar ja, aangezien dat je nog niet eens een fatsoenlijke waterskier mag filmen, neem ik aan dat je de griezelhuizen ook niet kan filmen. Maar er lopen ook nog wel een paar griezels vanavond buiten rond die we hopelijk wel kunnen filmen, waardoor dat het wat interessanter gaat worden. Dus ik neem jullie mee! En toen gingen wij naar Van Helsing, ook weer een show. En die show die mag gefilmd worden, maar niet op internet. Dus ik laat jullie weer weten hoe dat het was, denk ik, of zoiets. Zoiets in die trend, dus komt wel goed. Gezellig. En we zijn kijken naar de rug van mijn zus. Wat leuk! En dat was de Van Helsing show. Hoe vonden jullie hem? Bij al mijn oren. Ik ben het nog even aan het doen. Ik vond de rollercoaster leuk in de deur. Beetje harde geluidseffecten voor binnenhuis. Ja. Ja, geluidseffecten waren nogal inderdaad luid, maar deze vond ik wel goed. Vergeleken met die andere. En nadeel is, ze mogen het niet zien. Jammer joh. Die mogen het niet zien. Zet erom, ik zal het zo graag aan het gaan. Nee. Dus. Ja, dat bericht werd mede mogelijk gemaakt door Dr. Pepper. Ik weet het niet meer. Dat was een top show. Helaas kan ik hem niet laten zien. Maar ja, wij gaan verder, want de griezels gaan beginnen. Creepy dude in de boom. Scary thingy. En, oh, dat was wel heel erg dichtbij. Sorry daarvoor jongens. En nu gaan we naar ons eerste spookhuis toe. Net zoals bij de shows, die mag ik helaas niet filmen. Dus, ja, we vertellen weer onze ervaring hoe dat het eruit gaat zien. Of hoe dat het eruit zag. Een beetje een beeld geven met
kletsen, want ja, zo gaat het eenmaal in een vlog, of niet, broer? Ken jij een beetje Dead Metal? Ja, ik ken het van vorig jaar. Vertel er eens over. Spreek! Het is eigenlijk een grote ruimte en die is gevuld met ja, ontzettend veel kamers en er wordt gewoon geriezeld. Jumpscares, alles komt erin voor, je kan het zo gek niet bedenken, doodeng. En heel veel rook. Heel veel rook. En mijn keel doet al pijn. Heel veel rook. Heel veel rook. En huis, hebben jullie er een beetje zin in zo'n spookhuis? Ik heb jij een camera. We don't want to know that. Doei. Sommigen wel. In ieder geval, we zijn dus nu geweest bij Dead Metal. En daar komt onze Angelange om, je weet wel, onze wagen van Get the Frup out of here. Ervaring. What the F? What the F? What the F? Bitch, that was scary. Sometimes. Mostly. Weinig commentaar. Ik ga jullie gewoon vertellen. Toen wij daar binnen liepen, was het dus zeg maar. Je had van die zwarte slieten en die bleven gewoon in mijn nek hangen. Dat was zwaar vervelend. En in één keer komen die gasten, die komen dan in één keer uit de muren. Helemaal zo bloed en lijk bleek en alles. Willekeurige hand. Iemand heeft zich eigenlijk hier al begraven, zo te zien. Maar ja, het was heel erg leuk, laat ik het zo zeggen. Ik ben een paar keer goed geschrokken. Laat ik het zo zeggen, het is echt ondertussen gewoon een horrorgame die je gewoon eigenlijk in real life doorloopt. Dus niks Oculus Rift, dit is gewoon creepy. Dus nou, er lopen nou ook griezels buiten rond. Dus ik hoop dat ik er een paar buiten kan filmen. Dat mag weer wel gefilmd worden. Dus we nemen jullie daar gewoon mee en hopen het daar te zien. Dus volgens mij loopt er hier een eindje rond. Ik ga even kijken voor jullie. Ziggy, zigzag, zigdoo. Ja, hier hebben we er een. Zo liepen ze daar allemaal rond. Dat was gewoon creepy. Ik film gewoon heel eventjes door. Een beetje wibbelwabbel beeld. We zijn hier weer terug bij die achtbaan van net. Dus de walking cam. Hier zie je dat ze staan gewoon te plannen om ons allemaal te verslaan. Allemaal. Oh, creepy. Ik vind het best. Want we hebben last van een code bruin. Welkom bij de Blair Witch Project. Wel die rook effect. Smoking. Spooky. Oh, de cameraploeg is er ook bij vanavond. En de gillende keukenmeid ook. En de man met de vrouw met de bel. Iemand met de bel, ik weet niet. Loopt iemand met een bel? Ah! Er is nou heel erg veel te zien, dus ik ben gewoon random aan het filmen, jongens. Gewoon willekeurig. Voor jullie entertainment moment. Is het al entertaining? Oh, daar loopt er iets. Eens even kijken. Eens kijken of ze nog iemand laat schrikken, dat zou leuk zijn. Hoi. Ja. Loop gewoon langs. Boring. Daar hebben we Granny. Hallo everybody from the Granny Gaming. Kijk, achter je interessante dingen. Ik weet niet wat dat is. Volgens mij was de jacht goed vandaag. Oh, het gaat doen. Het gaat doen. Oké, nou jongens, we zijn nu op het officiële punt gekomen tot het te donker wordt om te gaan filmen. Dus bij deze ga ik het helaas afsluiten. Ik hoop dat ik een paar griezels op beeld te pakken heb gekregen. Hopelijk dat je een beetje kan zien, want ja, het werd nou toch wel een beetje donker. Dus ik hoop dat jullie deze ja, soort van special leuk vonden. En ik dank natuurlijk ook mijn zus.
die gezellig ook meeging, die heeft me eigenlijk uitgenodigd. Dus heel erg bedankt, Suus. Nou, mijn swag. Swagger. I get swag. Dus die maloot genaamd Furfox. Van Halloween. Snap je nou waarom ik hem mijn lood noem? Dus ik ga heel even... Ja, jullie zien mij nauwelijks. Kun je nagaan hoe erg dat is? Ik ga gewoon zo filmen, dan zien jullie me een beetje. Oh. Creepy, hè? Dus ik dank jullie voor het kijken. Hoop dat jullie het leuk vonden. En morgen, zoals beloofd, dan komt de video hopelijk van First Look. Want ik moet dit daar ook nog eens een keer gaan. Ik moet dit ook nog eens een keer gaan bewerken. En ik weet niet hoe lang dat ik hier veilig ga staan. En nou zien jullie mijn gezicht nog. Dus dankjewel. Heb je het leukste momentje? Laat het natuurlijk weten in de reacties. Laat een like achter als je daar de tijd voor hebt. Dit was Zelda Play 20 vanuit Moviepark Germany. Tot ziens. Doei!